Willem heeft een date gehad met maar liefst 5 vrouwen tegelijk. En alle 5 zien ze het wel zitten met hem. Het wordt moeilijk te kiezen voor mij. En misschien dat je eigen moeder je daar wel natuurlijk een hele dop bij kan helpen. Die je ook al heel wat jaren kent. Hallo ma, ik ben er weer. Wat een Het doos, was een bijzondere avond. Wat een doos zoveel. Zo, elke cadeaus. Ja, ze hebben gebakken voor me. Het is toch vreselijk. Wat wil je nog meer? Oh, niet Zo anders harde zit, wijn. Ja, nee, dat heb ik even zo meegenomen. De liefde van de man gaat door de maag, dus ik heb zat liefde gehad vandaag. Zo heb je er geen 1 en zo heb je er 5. Daar moet je wel netjes mee omgaan. Ja, juist. Moeilijk. Misschien Ja, zo. helemaal toch nog een keer uitvragen en toch 1 op 1 meer leren kennen. Het wordt langzaam bedtijd en ik heb morgen zeker ook wel nodig om hier nog over na te denken. Stap je wel met een blij gevoel in bed? Jazeker. Natuurlijk, het is beter als alleen zijn. Ja. Kom maar, we gaan eindelijk naar bed. Mooi geweest. Nou, een keer rust. Gaan we daarin maar, hè? Ja, ik zet het licht hier wel uit. Dan doen de deur maar iets open. Ook aan mij, hè? Ja, Willem zit nu in bad, maar hij is altijd het laatste, weet je niet? Ben je al bijna klaar? Ik ben nu aan het uitdrogen en wat omkleden. Ja. Maar waar ligt die trui? Volgens mij ben ik gereed. Ik ga dan maar. Nou, succes. Dankjewel. Zo. Wow. Even lekker opgefrist toen net. Even in bad geweest. Schoren. Ja, dat hopen we even geweldig aan te pakken natuurlijk. Want dat wordt leuk. Hallo Rebecca. Mag ik verder komen? Ja, tuurlijk. Kom verder. Sorry dat ik iets later was. Oh ja, nee, goed. Dat geeft helemaal niks hoor. Wil je wat drinken? Graag. Een sappie, fris, water, maakt niet uit. Dankjewel nog trouwens voor de appeltaart. Ja, alsjeblieft. Lekker. Ik wist haast niet wat ik met alles aan moest. Daar zou ik ook eerlijk in zijn. Maar Daar hebben we lekker van gegeten, toch zeker? Uitgedeeld. ik zal even mijn koekje opeten snel. Nou, Maar ik neem aan, je wilt zo even de zoute boezem. ik zou je zo de zouwbloesem wel in laten zien. Zullen we gaan wandelen? Helemaal goed. Okay. Ik zal jou volgen. Oké. Gaan we een leuke date tegemoet. Dat moet wel zo leuk hoor. Hou jij ook van vogels? Ik vind het altijd wel heel bijzonder om naar te kijken. Komt de kiekerdief hier ook nog voor? Nou, ik weet zelf eigenlijk niet zo goed welke de kiekerdief nou is. Maar volgens mij, ik zie daar volgens mij zijn dat de voeten die ik daar zo in de verte zie en eenden. Vuut daar tussen de eend zie ik in ieder geval er een, ja. Tot nu toe vind ik het heel erg leuk, joh. Prachtig in het groen. Ja. Wat vind je zo'n mooi plekje? Ja. Gezellig. Ik heb er nooit opgekomen, joh. Je hebt een groot hart dan in ieder geval, hoor ik al. Ja. Ik vind het wel gezellig. Zeker ook. Dankjewel in ieder geval voor de zoute boezem te laten zien. En ik hoop toch wel weer een keer op de volgaarstorging. Maar ik zal zeker wel me laten horen weer eens binnenkort. En anders mag jij altijd iets laten horen natuurlijk. Natuurlijk. WhatsApp is gratis, dus. WhatsApp, Ja, ik heb geen kriebels nog, maar ik heb wel iets tintelingen, ja. Een gezegende zondag in ieder geval. Doei! Tot de volgende keer. Ja. Zo, dat was leuk. Willem heeft een leuke eerste date gehad met Rebecca. Vandaag is het de beurt aan Gabi. Ik wil haar ook graag even een kans geven. Ik wil graag eens zien hoe zij is. Misschien is zij ook wel zo superleuk. Hallo Gabi. Ik hoop niet dat jij al te lang hebt moeten wachten. Nee hoor, helemaal goed. Dankjewel. Hoi, tuurlijk. Hey, zullen we meteen die kant op gaan? Ja, helemaal goed. Ja, geweldig. Oh, ik heb geen idee waar ik heen loop. Ja, wel iets fris. Ik hoop niet dat jij het koud hebt. Nee hoor, ik heb niet. Oh, oké. En jouw week ook een goede week gehad? Ja, druk op zich. Ja? Maar aan de andere kant ook wel lekker hoor. Ja. Hey. Oké. Wat vind jij er nou van dat je in één keer tot hier in één keer met mij zit? Had je het verwacht? Verwacht. Nee, ik had het niet echt verwacht. Oh, okay. Ik dacht, ik schrijf een brief en ik kijk hoe het loopt ook. Ja. Ik denk, ik ga er wel open in. En niet te veel verwachtingen of
Al voor jezelf een heel plan uitgestippeld hebben? Nee. Ja, ik vroeg vanavond. Je bent de enigste die christelijk was, die er al bij schreef. Ja. En wat vind jij ervan als ik het vragen mag? Ja, ik vind dat iedereen natuurlijk gewoon zijn eigen geloof ook mag hebben. Ik ben er ook niet op tegen, ik sta er zeker voor open. Dus, Oké. ja. Maar. Ik zal eens even goed nadenken in ieder geval over dit alles. Ja. Want iedereen verdient de kans, vind ik. Eens even denken. Wat kan ik nog vragen? Nog iets wat je nog wil weten, dat je denkt dat... Ja, ik zit wel na te denken over... Vind je het leuk om zo met een aantal mensen af te spreken die je brief hebben geschreven? Ja, natuurlijk. Je wil niet alleen blijven. Je hoopt zeker dat er die enigste juiste eigenlijk uitspringt. Ja. Want ja, je kan niet met iedereen verder gaan natuurlijk. Nee, ik vond het heel leuk. Ja, ik vond het ook leuk om het niet te hebben. Maar ik moet nog wel even nadenken sowieso. Maar je krijgt zeker van me nog te horen over hoe en wat. Ja. Want dat ben je zeker waard. In ieder geval heb je een heel leuk karakter ook. Dankjewel. Ja. Dat is leuk om te horen. Geen probleem. Hey, geniet ervan. Ja, dank je. Ga ik doen. Ja. En Oké. ja, we spreken elkaar weer. Zeker te weten. Top. Ik vond Gabi zeker een hele toegankelijke meid. Gewoon ook heel erg schappelijk. En ik vond het leuk dat ik daar toch inderdaad de kans gegeven heb. Doei! Doei! Zo. Willem heeft vandaag zijn 4e date. Deze keer met Jolinda uit Zeeland. Ik begin ondertussen al een paar afspraakjes te hebben. En ja, dat begint hopelijk al wat meer te wennen. Maar volgens mij doe ik nog redelijk goed, dus we gaan er gewoon weer voor. Jolinda! Hoi Willem! Hallo, hoe was de rit? Ja, goed. Oké, nou mooi. Lekker wel. Ja, Mooi plekje ook. Nee, ja, ik hoop dat de vangen in en ik ook. En dat we dat over een korte weet komen natuurlijk. Tuurlijk, zat er wel. Ja. Een leuke vriend. Heb je het over mij? Nee, hoe zou ik dat zeggen? Ik moet oppassen met wat ik de eerste keer heb gezegd hoor. Oké. Ik moet ook zeggen, eerlijk, ik ben nog niet meteen op iemand smoor verliefd of zo hoor. En eigenlijk ook, ik denk ook niet dat ik dat zomaar zou zijn. We gaan natuurlijk toch eerst om elkaar zo leren kennen. Eén iemand die heeft al gevraagd, heb je al gezoend? Dat was gelukkig een graap, want alsjeblieft joh, alsof ik de eerste paar dates al dat ga doen. Dan kijken we nog een beetje de zon in. Ja, gewoon omlaag kijken iets, maar nee. Wat verwacht jij in een relatie eigenlijk verder? Ik ben wel van mening dat, ja, mocht het gewoon wat worden of kom je dichter bij elkaar, noem maar op en zo, dat je dan dat alles er wel bij neemt voor de liefde. Als jij bijvoorbeeld heel moe bent of zo, dat ik je dan gewoon opvang en denk, kom maar. Nou ja, we zullen wel zien. Maar ik hoop nog altijd gewoon dat de eerste echte zogezegd ook meteen de enige juiste is. Als je met iemand zou trouwen, dan hoop ik ook echt dat het degene is met wie je de rest van je leven gaat delen. Zeker, ja. Ouderwets romanticus. Ja, nou, daar is toch niks meer mee. Ik zou eigenlijk nog 1 date willen maken, dan heb ik met iedereen die ik mee zou willen, heb ik een afspraak mee gemaakt. En dan hoop ik ook gewoon te kunnen zeggen van, ja, dat is wel wat. En dat is zeker niet wat. Nee. Want het is ook nieuw voor mij natuurlijk. Goh, als je het dan met iemand uitmaakt, dat is ook natuurlijk... nou is nou 1 of 2 afspraakjes gelukkig nog niet echt serieus, hoop ik. Maar zullen we maar eens even weer verder gaan? Help me even erin, zei je. Oké. Ja. En, wat vind je er tot nu toe van? Ik vind het super gezellig. Oké, nou mooi. Ja. Nee, ik heb eigenlijk eerst had ik wel last van zenuwen, maar nu zijn die eigenlijk een beetje weg. Dus. Oké, misschien heb ik dan toch nog een kalmerend effect op mensen. Dus. Nee, ik kan soms ook wel gauw verliefd worden op iemand en als dat dan gebeurt en het valt tegen, dan is dat nooit zo leuk. Ik hoop nog niet dat je het bij mij hebt in ieder geval. Nee. Oké, gelukkig. Nee. Want Ik ben zelfs op iemand geweest. Ik moet zeggen, nee. Hoe zou ik dat zeggen? Ja.
Ik denk dat ik voor nu in ieder geval meestal gelukkig nog de persoon ben. Nou ja, gelukkig. Als je smoor verliefd bent in één keer en het is wederzijds en je past precies bij elkaar, dat is prachtig. Maar je hoort in ieder geval Ja, zeker bij goed. mij. Is goed. Dus. En anders kan je altijd nog appen of wat dan ook. Zo, dan kun je? Je kan altijd nog appen of wat dan ook. Ja, is goed dat ik nog maar een vraag heb. Ja. Doei! Ik heb nu 4 dames gehad en ja, ik heb een beetje gemeende gevoelens erover zo gezegd. Het was een hartstikke leuke dag, maar qua diepgang denk ik dat we op sommige gebieden misschien te verschillend zijn. Vandaag is het de beurt aan Rieneke, want ook haar wil hij graag beter leren kennen. En natuurlijk is Willem er al helemaal klaar voor. Willem is nog even aan het douchen, maar hij komt er zo aan. Ik ben nu wel een beetje zenuwachtig van even snelle haasten, want je moet natuurlijk wel een beetje goed lijken. En ik ben benieuwd wat zij ervan vinden natuurlijk. Hallo Rieneke, hoe was de reis? Ja, goed. Oké, ik heb jou eens in de kant komen rijden. Rijken zeker. Ik vind Rieneke knap, want ze ziet er gewoon goed uit. Ja. Zo. Maar... Hallo. Als je de Rieneke een geldje nemen. Ja. Ga zitten. Kies je plaats, je mag overal zitten waar je wil. Ja. En spannend? Ja, wel een beetje. Hè? Oké. Ja, zeker. Ja. Dat heb je niet snel met een eerste date de moeder erbij, hè? Nee, niet heel snel, nee. Ik kan misschien een brutale vraag stellen. En ik vroeg me af, hoe zie jij de toekomst dan in wellicht? Niet per se met betrekking tot mij hoor. Nee. Daar denk ik eigenlijk niet over na, nee. Dus je bent ook een echt van dag tot dag mens, zo gezegd. Ja, dat wel. Nou, wat dat betreft kan het niet beter. Of dat helemaal verkeerd, omdat we niemand hebben die er graag een agenda invult, maar... nee. Ja, Gewoon, wat vind je van deze plek? ik ben echt een zeemens. Oké. Ik zwem dan nu elke maandag, maar dat is meer als sport. Dat is niet omdat ik het heel leuk vind. Nou, we zien er nog goed uit, dus het werkt goed. Zo erg is het niet, hè? Nee. Nee. Hoe lang heb je een relatie gehad? Ik denk bij elkaar 4 weken. Oké. En wat vind jij ervan, die ballen? Er zullen heus wel goede mannen tussen zitten. Dat hoop ik tenminste. Ik hoop het ook. Ja, voor de rest... ja, Zou je een rondleiding willen hebben? zeker. Ik ben wel benieuwd. Ik heb het nog gedaan al zitten schuiven snel. Want ik dacht van, het moet wel netjes zijn als je iemand op bezoek krijgt natuurlijk. En zo krijg ik ook weer wat spieren. Dat is mijn sportschool. Hè. Ja. Ben ik nou al aantrekkelijker geworden als ik helemaal bespierd word? Wees voorbereid op dat ze misschien gaan loeien en wat dan ook. Want ze zien weer eens wat nieuws. Nee, gewoon hè. Nou, hij vindt jou al helemaal leuk, dat zie ik al. Zou jij het wel vinden? Op zo'n boerderij misschien? Denk het, ja. Heel goed. Ja. Ik hou van beesten en zo, dus ja, dat is wel heel snel. Zo. Ik had er heel niet op gelet. Anders had ik nog kunnen zien of dat ik snel een charmantje op kon brengen. Hey Rieneke, ik vond het heel erg gezellig. Ja, ik Ik ook. wens je een hele veilige terugreis en een Dankjewel. fijne. Ja. En ik hoop zeker dat je zin hebt in een tweede afspraakje Dat zou eigenlijk. ik wel leuk vinden, ja. Oké, nou geweldig. Hey, de groeten in Apeldoorn. Dankjewel. Ze is knap. Ze kan zeker denk ik met een boerderij elkaar. En ja, volgens mij ja, kan het zeker wat voor mij zijn. Doeg! Doei! Doeg! Die kan rijden. Ik heb iets kriebels, ja. Het beestje is al kapot, zo gezegd.